Het is woensdag 18 september. Dit is Bient. Mooi. Christopher Morgan over het Schotse referendum. Maar regisseur Pieter Stellingwerf over de première van het theaterstuk Operatie Grensland. En Siep van der Ploeg en G. Reinders over haar muzikale geerwerking. Goeien, beste mensen. Ik had er een protte nocht in. Ik had er een protte nocht in. Ja, G. Reinders koot haast en ik nog om een echte Limburger. Siep, een Limburger en een Fries. Zwaar dat denk ik voor een beetje communicatiestoornissen? Nou, in de muziek absoluut net, maar in de taal soms een liedbietje. Een liedbietje. Ja. We praten aan z'n vierder. Maar Juwet is het ook nog die day van de Ljouwerter Scot Christopher Morgan. Een referendum met beslissen over de toekomst van zijn heidloon Schotland. Wol als net bij Groot-Brittannië blijven. Christopher, welkom. Ja, je bent zelf ook politiek actief. Klopt. Ik kan me vaststellen, de volgens alles opgevoerd. Ja. Nou, zeg het maar. Wol of net onafhankelijk Schotland? Geen onafhankelijk Schotland. Net? Nee. Economisch, het is zo ontzettend onzeker. De economie is sowieso nu al erg instabiel, onzeker. En zoveel bedrijven hebben al gezegd, als jullie onafhankelijk worden, zelfs de Royal Bank of Scotland heeft dat gezegd, verantwoordelijk voor honderdduizenden banen, 10.000, bijna 100.000 banen, die vertrekken dan. Ja, wat wil je dan? Dan kan je nog zoveel olie hebben. Over 30 jaar is dat ook op. Het is economisch, het is Europees, het is... Oh, het wordt een ramp. Ja, maar denk je er alleen nog zo oor? Of is dit een beetje de algemene opinie die in heel Schotland? Nou, mijn vader heeft tot 2 dagen terug, was hij nog hartstikke voor. Alleen heeft hij zoveel negatieve dingen in de krant gelezen, gehoord. Hij heeft nee gestemd vandaag. Mijn grootmoeder heeft nee gestemd vandaag. Het is een beetje 50-50. Dus ja, Heeft ze alle oerhellen, of niet? Mijn oma hoefde ik niet over te halen. Mijn vader, nou ja, misschien een beetje. Zal hij nooit toegeven. Wat zou een voordeel kunnen zijn dan om het wel te doen? Nou ja, goed. Ik bedoel, ze zijn hartstikke onvertegenwoordigd in Westminster, in het parlement daar. Heel Schotland heeft anders gestemd dan Conservative Party. En wat is de grootste partij in Groot-Brittannië? Conservative Party, want 9% van het Schots parlement... van het Engelse parlement is dus Schots. En dat klopt ook wel qua bevolkingsaantal. Is dat een keurige percentage. Alleen ja, ze hebben dus minder inbreng. En dat hoor ik ook wel eens over de Friezen en Den Haag. Maar ze willen meer te sissen. Ja, dat is ook zo. Ja, ze willen veel meer te sissen. Ja. Sorry, mijn Fries is ja, nee, Maar dat verzist alles wel goed. Ja, ik versteer het goed. Hartstikke keurig. Nee, want we kunnen het ook even wat breder loeken. Want nou is er ook wel een beetje de discussie. Hè? Er is een delegatie van het FNP is naar Schotland daar. Ja. Ik heb een beetje het idee dat de landelijke media het heel serieus nemen. Dat Friesland nou misschien ook wel onafhankelijk worden moet. Wat vies je, Pieter? Moet Friesland onafhankelijk? Nee, nooit. Dat denk ik net. Want wij zijn ik vast lied om echt voor dezelfde zwaar in die uw vaststelling Operatie Grensland, Gitu, Friesen en Grenzen en de superprovincies. Dat is wel een overhaal. Als 3 provincies bij elkaar gooien worst en in je provincie maken. Dat is iets anders dan zelf die compleet afskieden van Nederland. Dat is net realistisch, lijkt het mij. Nee, net als mij ook net. Hoe denk je dat, hoe Siep? Nou, ik ben het wel met Pieter eens. Ik denk dat het goed is om samen te werken in mijn woordprofessies, maar net helemaal onafhankelijk. Want we hadden toch hartstikke mooi gehad, maar het subsidie vrijkomt voor onze taal en voor onze kunst, dan vind ik het alweer prima. Is het al je wat trof? Ja, voor de sport gewoon hartstikke mooi. Wij dat prima in Friesland en de voordelen krijgen we er toch wel van. Ja, Christopher, je bent al jaren in Friesland, hè? In jouw 20 jaar, ja. Mocht je dan eigenlijk stemmen? Ik mag niet stemmen, nee. Ik heb wel nog een Brits paspoort, alleen zitten we weer met SOFI-nummer en ambassade. En je moet je registreren. Hè? Tussen de 5 en 97% van Schotland heeft zich geregistreerd. Dus nog nooit zoveel, in Nederland niet, in andere Europese landen niet, zo ontzettend veel mensen gaan stemmen. Want ja, het is erop of eronder. Maar binnen er een soort Schotten, want wereldwijd binnen heel soort Schotten. 30 miljoen ongeveer. Die stemmen maaien? Want die kent enorm invloeden dan, als zo is. Ik denk dat het wel een percentage is. Heb ik nog niks over gehoord in de media, dus ik kan niet bevestigen nog ontkennen. Maar die zouden mogelijk het verschil kunnen maken. Er wonen bij 5,2 miljoen mensen in Schotland, bijna 5,3. 30 miljoen over de wereld. Dus. En ik denk als er net wennest of de wenneste wol, dat bepaalt wel iets. Ja, maar dat is natuurlijk net hoe het is dat is net voor niks fout hier natuurlijk. Nee. Dat is wel een reden wezen. Dat is wel een reden wezen. Maar ja, van Canadese Friesen is Friesland ook het mooiste nog. En moet het altijd zo bloeien en moet het bestehen bloeien. Dus. Wat nou, Christopher, als Schotland aan zijn kiest en ze zeggen ja, de uitslag is ja van het referendum. Schotland wordt onafhankelijk. Wat doet je dan? Huilen.
Huilen. Eerst ga ik, Heel hard huilen. Nou, ik hou zo ontzettend veel van dat land. Ik hou ook van Friesland en ik hou ook van Nederland. Want ik voel me een Europeaan. Dat is een heel vies woord voor mijn partijgenoten en excuses daarvoor. Maar ja, ik ben een soort allrounder. Ik heb zoveel invloeden. Ik zou het vreselijk vinden als Schotland onafhankelijk wordt. Ik ben bang dat het praktisch een derde wereldland wordt. Dat we niet meer zomaar in de Europese Unie komen. We moeten gewoon onszelf weer aanmelden. Juncker, net nieuwe voorzitter, Europese... Commissie die heeft ook gezegd van denk maar niet dat jullie dat zomaar krijgen. Het kan zelfs zo zijn dat Turkije eerder Europees lidmaatschap krijgt dan Schotland. Dus er zijn zo ontzettend veel... Het moet gewoon zijn, nee, geen onafhankelijkheid. Want als het wel zo is, dan weet ik het niet. Nee. Nou, we hadden ook grenzen. En eigenlijk, dus zoals niet kijkt al Pieter, je vaststelling, die trouwens Azen in première gaat, hè? Kwartier achting gaat er in première. Ja, dus het is eigenlijk al een unicum dat je zegt. Ik kan je vaststellen, dus een beetje gespanning? Ja, dat is altijd wat samen. Maar een regisseur, die moet gerne het proces is, maar heel dit meer loslitten. En als de première is, kan ik dan net zo vallen met Dwan. Nee. Dus ik vond het ook wel even lekker om even van de set te houden en even hier naar daar. Maar de vaststelling jit Operatie Grensland en dat jit ook ook grenzen. Ja, het is een co-productie met Peert. Dat is een Grenze theatergroep. En wij maken die vaststelling met Buur en Peert. En het gaat door 2 amateurclubs die een vaststelling bezieken te maken op de grens bij Frieske Pjellen. Waar 290 jaar geleden het verdrag teken is. Het is trouwens ook letterlijk op de Frieske grenzen. Ja, het is bij grenspaal Fjitjen. En daar hebben ze zit maar een soort monumentdeel. Nou, ze hebben een deel van de schools herbouwd. Wat ooit bombarderend verslaan is. En werd het verdrag teken is. Op dat historische plak spelen wij het. En het gaat door 2 amateurclubs die slag nooit spelen, maar die krijgen ruzie. En dat gaat gewoon net Friesen en Grenzes. En het begint maar grappen over elkaar. En op een gegeven moment wordt het een Fries Grenze veldslag. We kunnen een stukje zien, Litters. Want we zijn bij de try-outs. Even een fragment. Ja. Friesen met een Gronings accent mogelijk op de Groningse tribune. Een fusje tussen Friesland en Greensland. De kost dat Noord- en Zuid-Korea bij elkaar komen is nog groter. En wat maken wij nou die fortzakken groot van Greensland? Ik heb best met de Friesen, maar ik ben geen Groningers. Precies. Met een beetje fantasie zitten hier enorm veel paarden. Wauw. Nou, dat gaat regeld bijsma. En wat was het scootje zien op het leekste weer? Wij Groningers zijn naar paardvolk. In het paardland. En dat willen we altijd al west. En dat willen we ook zo houden. Ja, alle spektakel. En ik zeg in het filmpje dat het publiek zit skiën van elkaar. Hè? Ja, de Grenzes aan de linkerkant en de Friesen aan de rechterkant. Ja, dat bezieken we wel, want na het skoft is maar bezieken we die tribunes ik elkaar op te stoken. Dus, en dat slag het, hè? Ja, bij de trouw zit dan net zo volle mensen, hier zeker net, maar juist die jongen trouw zit een 100 man en die gaan wel mooi. Want er is een soort afgezant uit Den Haag en die moet het volkasje te krijgen dat die provincies bij elkaar komen. Maar hij heeft Friese roots en Grenzer roots, want hij komt uit Frieske Pjellen en hier een Grenzer huid en een Frieske mem. En uiteindelijk komt het erachter dat volk Friesland en Grensland bestaan bloemen moet en bezieken dat die grens heger te krijgen in plaats van die grens voor te krijgen. Dus stookte ik die tribunes in elkaar op dat ze elkaar de tent uitslaan, want als een vijand heeft, dan bloest altijd diezelfde. Ja, maar het gaat dus echt over vooroordelen van Grenzes ten opzichte van Friesen en oorsom. Ja. Wat is nou het meest hardnekkige vooroordeel van Grenzes over Friesland? Ja, eigenwies, hè? Wij zijn eigenwies? Ja, eigenwies en volhouden. Ja, wij vinden altijd... Grenzers zitten van u van, ja, je hebt altijd maar je taal en je halstarrigheid en Dat had ze zelf ook. Ja, Grenzers, die ben wat introverter, denk ik. Ja. En misschien ook wel wat toeker. Want ze hebben de Kamer van Capehandel heeft naar Grens staan. Het conservatorium is naar Grens. Maar we zongen het zelf, hè, toch? Het personeel van de rugbank is naar Grens. Maar ben het beste land van hier. Maar Friesland zongt inderdaad het beste land van hier. De eerste leus die ik ooit heb geleerd is... Groningers, daar binnen gewoon Friese West. Verstaan nu het heel jaar. Ja. Nou, dat wie de eerste zin die zo ja. Van een beppe ergens. Het was hartstikke. Maar ook wel dat bijnoteert naar die voorstelling. Mengt het al op mij? Het mengt nou ik hartstikke goed maken door iets van 50 mensen in die voorstelling mooi. Maar op het moment dat ze van, nou dan kan ik wel in provincie worden, dan staan ze boven op de tafel. Maar dan wil al je grappen maken. Dan zei ik van, nou, wat is nou een Grenzer maar een hand van Seersel? Nou, dat is zijn extern geheugen. Wat is de overeenkomst tussen Friesen en de Bijlmer bij is? Nou ja, cellentekort. En nou ja, dat zeg ik niet het continu. Maar laat je Friesen en Grenzers om dezelfde
dezelfde grap. Ja, Dat was wel. wel op dezelfde grap. Ja. Want de achterliggende gedachte is natuurlijk ook het idee wat het kabinet eerst hier om de welke provincies, om daar één grote provincie van te maken. Ja. Van de trein welke De provincies. superprovincie, hè? Ja, van minister Plasterk. Ja. Is dat ook een beetje een verkapte watskip onder minister van... Dat, ja, het is sowieso helemaal van tafel, maar Ja, het zit er het absoluut is nog eens een keer een in. dom idee. Ja. Nou ja, wij zijn maar Els Buzeman is de schroester en die is maar het idee of liever om. Bekoen doet het heel actueel via die superprovincie. En dan is ik zal ook grenswol wel met Drenthe, maar net naar Friesland. Friesland zal wel met grenswollen ook, want Grens kind dan wel een beetje bang van Friesland te wezen dat die heel veel dingen troddrukken willen. En nou ja, er is van alles aan de hand natuurlijk. Maar het zijn al je sentimenten. Ja, Wat voor niveau is dat dan, dat ze bang voor de Friese zijn? Is dat bij de gedeputeerden? Of, Ja, ik weet het niet. Ik denk meer bij de lokaliteit, bij de lokale mensen meer, denk ik, dat ze dingen kwijtraken. Ik denk dat het met name is dat het enigste is om zaken kwijt te raken. Dat met name, dat is een stukje van hun cultuur inleveren moest en van hun identiteit. Want als fuseert, dat is de cruciale kernvraag, rekken ze dan in identiteit kwijt of net? Oh, zo ja. Ja, goed. Maar ik ben voor die, Ja, maar dat is net benauwd voor de grens. Of net echt bij Grens, vind ik. Nee, nee. Wat maar net. Wat gaan we daar over? Daar zitten we helemaal niks meer op. Nog even kwart, Pieter. Ja. Want Joen dus de première. Hoeveel vaststellingen komen er dan? Er zijn nog 5 in elk geval. En er zijn nog kaarten? Ja, er zijn nog kaarten voor Tongetje Vreed Sneun en Orenwieke Tongetje Vreed Sneun en reserveopties op Snijn. Oké, dus mensen, als ze er nog in willen, er zijn dus nog kaarten. Iets en, oors. als ze pleiten willen van Friesland afgrijzen, Robert van oude tribune dan. Ja, precies. Absoluut. Ja. Even wat oors nou, want hokker plakken maar het Frieske geer opknappen. Je kunt er deze week oer mooi stemmen. Joert, de laatste nomineerde, de Einekooi, bij de Anjemer Kolken. We zijn hier in de Eimerkolken, vlakbij het Lauwersmeer, helemaal in het noorden van Friesland. En dit is een eendenkooi waar vroeger dus nog eenden gevangen werden door de familie van Asperen. En die familie heeft deze kooien overgedragen aan het Frieske geer in de vorige eeuw, 1940, 1939. Hoe werkt het principe van een eindekooi nou eens? Op de plas, daar zitten tamme eenden en die lokken de wilde eenden naar die plas toe. En de kooiker die gaat dus dan bij de pijp langs die eenden naar binnen lokken via het slootje hier door middel van voer en een hondje wat hem helpt. En op een gegeven moment zijn die eenden dus zo ver die pijp in dat ze de uitgang niet meer zien en alleen maar vooruit kunnen en worden door de kooiker ook en het hondje naar binnen gejaagd. En dan verdwijnen ze in het hokje en zijn de klos. Hier zie je dus wat de storm aangericht heeft in eind oktober. We zijn deze hele pijp aan het vernieuwen, er is een dikke boom opgevallen en dat levert ons weer werk op. Het bijzondere is natuurlijk het oude. Hè? En de mensen hebben geen flauw idee hoe een eendenkooi eruit ziet. En waar hij verdiende. En het idee van dat hier in 1750 de kost mee verdiend werd. Want zo oud is deze eindekooi. Deze kooien zijn, vanaf 1750 bestaan ze al. Kijk, hier, deze ziet er nog aardig uit, maar een aantal van die schermen, die beschoeiing, die is dus verrot en moet vervangen worden. Bovendien zijn ze te hoog. Dus we willen eigenlijk de bovenste plank eraf hebben, zodat het wat mooier naar beneden toe loopt. Waarom moeten de jurors nou juist hierop stemmen? Omdat de natuurwaarde van deze kooien enorm verhoogd wordt door het opknappen van de beschoeiingen van de plas zowel als van de vangpijpen. Als de zitwallen dan ook nog eens netjes onder handen genomen worden met hun beschoeiingen, dan lijkt mij dat ze alleen maar kunnen kiezen voor dit. Dus beste mensen,
als jullie binnenkort een mooie excursie willen maken naar de opgeknapte eendenkooien in de Eimerkalken, stem dan op ons. Dan zorgen wij ervoor dat het in orde komt. Dus jouw dienststem. Je ook in stemmen, onder snijden. En dan maak je komst op dit boek Zicht op Friesland. En manje, dan maak je het winnende plak bekend. Een Fries en een Limburger die te jongen. Dat is een bijzondere combinatie. Maar haar nieuwe album, ik zal het erbij pakken. Het verschil is oeral gelijk bewijzen. Siep van der Ploeg en G. Reinders dat het kind. G. welkom. Ja, niet gek, hier wordt over de vooroordelen van Grijzers en Friezen. Ja. Wat is nou het grootste vooroordeel van Limburgers over Friesland? Het grootste voordeel van Limburgers over Friesland? Nou, Limburgers hebben een hoge dunk van Friesen. Ja? Ja, we hebben graag te doen met Friesen. Er is ook een heel oude band, die is al 70 jaar oud. In de oorlog zat heel Roermond, ik kom uit Roermond, dat lag in de frontlinie en dat is helemaal geëvacueerd naar Friesland. Dat is echt oudere mensen die praten daar vaak met heel veel plezier, kijken die daarop terug. Dus we hebben een boon. Ja. We hebben nou al een boon. Ja, precies. Hoe is de keer dat ik in begonnen, Siep? Nou, wij zijn, of G is eigenlijk 3 jaar niet een beetje die vregen terug een theater in Kuik om een speciale voorstelling te maken. En dan hebben we iets bijzonders van, dus eigenlijk 2 uitersten bij hem brengen. Ja, en Friesland is gewoon het eerste fot, dus hij dacht ik moet die jongen uit Friesland maar hebben. En zij is begonnen, hebben in je vers gemaakt. En voor die voorstelling en de rest al jullie eigen werk spelen. Maar dat ging zo goed dat schroon te jaren, dat daar ben we trok in. En we hebben de maand 10.000 kilometer in, want we moesten steeds heen wennen natuurlijk. Ja. Want je kent alleen maar die chemie van het schroon haatje bijna binnen. Dus ja, dat is zo, ja. En de teksten ben ik nog eens een keer, dan wel in het Fries, dan weer in het Limburgs. Ja. Het is een beetje nou, we hebben ook Lim-free of Free-Lim. Hoe Free-Lim. Ja. Zo neem je met dek. Ja, precies. Free-Lim. Dus precies. De teksten ben echt gewoon, bepaalde teksten ben in het Fries. Ja. En dan in hetzelfde nummer. Ja, hetzelfde nummer. Dat hebben we. We hebben inderdaad een stuk of 4 nummers van in uw eigen taal, het Fries en het Limburgs. En we hebben nog 4 nummers in het Nederlands. Want dat leent zich even beter voor dat thema. Zelfs nog 1 refrein in het... Als jullie Fries praten, dan wil ik altijd Limburgs gaan praten. Dat is zo gek. En dan maakt het er net uit. We hebben een pianist, Wiebe Kaspers, een Friese pianist. En Wiebe en Siep praten Fries. En als die Fries praat, dan ga ik altijd Limburgs tegen hem praten. Ja. Wat ik wilde zeggen... Oh, sorry. Nou, jou niks, maar we zijn wel heel erg nieuwsgierig natuurlijk hoe het klinkt. Oké, dat spelen we een stukje. Toch? Ja. Welk nummer? Dit is het titelstuk, het verschil is oeral gelijk. Het verschil is oeral gelijk. Dat is eigenlijk dus, het verschil is dan op zien Limburgs. Oh, is gelijk is op zien... Nee, gelijk is in het Fries en in het Limburgs hetzelfde. Dat is in Limburg zeggen ze speed, zei weg. Okay. Dus bepaalde klanken, haar sto, dat zeggen ze eigenlijk in Limburg. Heb stoel. En nou, dat ligt het nog in vrije taal. En gelijk en speed, dus dat zijn heel de klank. En die en me, dat zeggen ze eigenlijk. Dus het woordfries. Ja, dat is woordfries. Dat komt wel weer in de buurt. Misschien is dat nog van die zondag hier dat die mensen hier in Limburg, uit Limburg, hier in Friesland winnen, hebben zoveel leerd. Dit is wel in Limburg. En is het Limburg. Nou, spelen jongens. Ja. Ze vinden uw manoeuvre, misschien wel om u staan. Wij hebben vreemde woorden, binnen volk mij een verhaal. En ons noemen ze Bourgondisch, ik vind het een prachtig woord. Maar alleen met eten en drinken werd toch niet alles verklaard. Ik zit nou verwachten niet meer uit. Houd me stil, hoogste cadeau te bon. Die is die ook veel willen werken, maar het liefst toch ik het joe. Het verschil is overal gelijk. Het verschil is overal gelijk. Hey, wat is nou typisch Limburgs? Van vroeger werd ik voorbeelden zat. Ik moet nu denken aan jonglui die wat zappen in het plat. Ja, mooi.
Mooi jongens, mooi. Klinkt echt goed jongens. Ja, merci. Ja, en die plaat is die klinkt nog beter. Ja, want ik zeg ik nog een noemer. Even zien, we zijn samen voor een platenmaatschappij begonnen. We hebben die plaat misschien bij nu gebracht. Dus, ja. Sowieso. Ja. En die zit niet Zwolle dan ertussenin? Nee. Ze is ook opgenomen in Leeuwarden en half opgenomen in Remuun. En de première net als mij. Eerst al de première in Snits en dan nog een première in Roermond. Eerst in Remuun. Natuurlijk. Wat we daar nog verkeerd doen, hebben we Snits dan gehoord. Want dus 3 oktober in Roermond en 4 oktober in Snits. Oh, zit dat zo? Nou, dat wil ik doen. En ik weet nog een noemer, even zien waar het zit. Ja, ik hou van die. Ja. Ik denk, ik hoor van die. Ja. En daar zit ook nog een mooi verhaal op vast, toch? Nou, dat we een nummer maken met ik hou van jou in heel veel talen. En toen hebben we dat opgezocht op Google Translate. Maar ja, dan lees je hoe dat daar staat. Maar dan weet je niet hoe je het uit moet spreken. Dus toen ben ik allemaal ambassades gaan bellen. En als je ooit chance wil, dan moet je... het is zo leuk om mensen te vragen hoe je in hun taal... in hun taal... Ik hou van jou. Op een gegeven moment... Maite Zaitut is in het Baskisch. Nou, dat kon niemand mij vertellen in Nederland. Ik heb een professor in Leiden gebeld, in Nijmegen gebeld. Niemand weet hoe Baskisch is. Dus toen heb ik de krant gebeld in San Sebastian. Toen kreeg ik zo'n antwoordapparaat van er zijn er 85 wachtende voor, wat ik niet kon verstaan. Toen heb ik het reisbureau gebeld. Nou, die vrouw die wilde gelijk dat ik langskwam. Maar weet toch echt de Marokkaanse ambassade of hoe zie je het ook weer? Ja, die dacht natuurlijk van... In het begin ging het heel goed. En toen zei ik van God... weet je wel, ik zit dan met mijn iPhone voor de telefoon... dat ze het ook uitspreken. Want wij moeten het samen zingen. Van ik wilde het opnemen. En volgens mij dacht hij dat die Geert Wilders aan de lijn had. Want toen legde hij neer. En toen heb ik teruggebeld. Toen heb ik teruggebeld. En weet je, dat is gewoon hij zag mijn nummer. En toen nam niemand meer op. Het ligt G. Reinders, Geert Wilders. Dus ja, het ligt bij de hand. Het is Anna Tambriek. Anna Tambriek. Ja. Dat is? In het Marokkaans. Oh, dat is ik hou van jou. Oké, Anna Tambriek. Ik zal het onthoren. Had ik nog een keer op. Je hebt er de hele wereld mee hoor met het nummer. Ja, precies. Ja. Is het echt oorswerkje? Nee, maar je bent echt solo-artiest, net als mij. Dat is natuurlijk maar de gearwerking, hoe gaat dat? Ja, dat is natuurlijk, door die verschillende talen had je eigenlijk een extra instrument in de hand. Het is, die taal die jouwt hier nog speciale inspiratie. En dat is, wij begonnen allebei in onze eigen taal te zongen, maar op een gegeven moment ga je toch goed naar het luisteren. Ja. En je probeert maar te verstaan. En dat in de muziekmeid en in het schroom gaat het heel goed. Dat is hartstikke leuk. Heb je hem tour het hele land toch? Ja. We hebben een stuk of 30 voorstellingen staan. Van Amsterdam tot Doetinchem en van Snits tot Roermond. Dus we gaan heel lang. Er komt nog van alles bij nu. Ja. Dat is echt, we hebben maar 3 maanden dat we kunnen spelen. Dus, en we hopen natuurlijk, want het is Fries en Limburgs vooral. Dus dat mensen er echt op aankomen. Want we hebben eigenlijk geen idee. Nee. We maar zien wat het wordt. Die Nederlandstalige voorstellingen en die tribute dingen die ik doe, dat draait hartstikke best. En geestelijke voorstellingen, dat gaat hartstikke goed. Ja. Maar samen, wat het maar aan. Nee, waarom spelen ze net maar een Groninger? Dat hebben we het Wat mag je nou van Groningen vertellen? Nee, maar Ede Staal ben ik wel fan van. Ja, ook geweldig. Die is niet meer. Ede Staal. Die is niet meer. Die is verstoord. Heren, Tiegentank, ik vond het heel erg gezellig. Je hebt een heel soort succes. En dan heb Pieter natuurlijk gelijk in de auto. En dan... Jump in de auto, dan hebben we het eten. En jump dan is los. Succes. Jump is geen Fries. Dat is geen Fries. Heren, oké. Dank u wel. Ons vier. Morgen dan is er weer een Beansport. Dan zit Cambuur voetballer Lucas Bijker aan deze tafel. En de technisch directeur van Sportclub Heerenveen, Hans Vonk. Hij heeft trouwens vragen voor de man die het verantwoordelijk is voor het technisch beleid. Mail die dan naar beant@omroepfriesland.nl. Ons vier, van nog een hele gezellige joen. Dag.